Overal brengen ouders de schoolbaan volle vaker naar de neetopvang als in de eerste lockdown. In Damboord zitten er soms een woonjontje van de 150 baan. En dat kost het een heel soort inzet. De leerkrachten die net thuis instructie houden, die binnen hier om de baan op te vangen en te begeleiden bij de lessen die ze dus vanuit de leerkrachten die thuis zitten, onbeen krijgen, die instructie. Maar dat ben dan wel baan van groep 1 tot en met groep 8. Dus dat is een hele variëteit. Dat maakt het ingewikkeld. Door de drukte wordt het doel van de lockdown net hellen en kom je net van het virus af. En helemaal nog maar die Britse variant, die het vooral onder basisscholen meer besmettelijk is, ja, wordt het steeds spannender voor ons. Want het ben ik vooral de ouders in cruciale beroepen, dus die in de zwaar werken, die hier op school hun baan hebben. Dus dat is een hegere risicogroep voor ons. Verneem je hem dat ik onder elkaar dat je wat benauwder bent van de risico's? Het is wel spannend. En we hebben ook een leerkracht, die had een onderliggende aandoening, zoals dat dan heet. Ja, voor dat soort leerkrachten is het wel extra spannend. Onderwijzers willen graag lesje aanbouwen, maar de grens is bereikt en wat als de lockdown verlengd wordt. Ja, dan moet je misschien roleren of toch een beroep doen op ouders heel duidelijk vragen van, is er echt net een andere manier waarop je hem in opvangen kan? Maar dat echt beslist op school?